Zo, boodschappen gedaan. Ik heb koffie lopen. Ik ben bezig boven. Dus ik ga nog even daar weer mee verder. Zo, lekker gegeten. Al de rode bietjes. Ik had daar een uitje bij. En speklapje en Emily ook nog aardappelschijfjes. De andere helft van gisteren. Dus vandaar dat je de... Nou, ik zat toch op de fiets. Dus maar een rondje gefietst. Ook nog. 15 kilometer in de windjes. En nu ga ik lekker een huis vol kijken. Morgen, het is alweer de laatste donderdag van de vakantie. De tijd is echt voorbij gevlogen. Ik ga boodschappen doen voor de aankomende week. Dus voor vandaag tot en met volgende week woensdag. Want volgende week donderdag ga ik gewoon weer boodschappen doen. Morgen wordt mijn nieuwe kraan geïnstalleerd. Ik hoop dat het allemaal gaat zoals ik hoop dat het mag gaan. Meestal is dingen installeren hier in huis een dingetje. Maar goed, deze kraan is gewoon op en er moet een nieuwe in. Dus keep our fingers crossed, zeg maar. Wat hebben we nou nog meer? Nou, niks eigenlijk. Ja, het heeft heel hard geregend. Er zat vanmorgen al 23 mm in de regenmeter. En ik ga nu gauw weg, want anders komt er straks nog meer regen. En ik heb geen zin om helemaal zeiknat te worden. Zo, boodschappen gedaan. Ik heb koffie lopen. Ik ben bezig boven. Dus ik ga nog even daar weer mee verder. Ik wil tot een uurtje of 12:30 ongeveer werken. Dus ik ga nog even gauw verder, maar ik denk even een bakje koffie halen. Kan ik jullie ook wel even pakken. Ken je dat? Ik ging even wat doen, werken. Toen ging ik een rondje lopen met Rafi. Dat werd een rondje van een dik uur. Toen ging ik nog even bij iemand thee drinken. En nu is het 4:30. Hey, ja, ik was er weer. Hallo. Hallo, ik was er weer. Oh, ben je zo blij? Ben je helemaal blij? Oh, allemaal kusjes. Ja, je raakt allemaal hondje. Ja, je raakt allemaal hondje. Maar het is wel gezellig even. Ja. Nee, jij krijgt niks. Je kunt door de deur naar buiten. Ja, moet je bal even naar buiten gooien. De rat is weer droog. Wat doe even met de bal? Ja, kijk, hop. Vliegt hij alvast naar buiten. Nadeel van dit balletje is dat hij heel slecht gooit. Omdat hij zo licht is. Nou, die gaat zich al even vermaken. Ga ik eens even drinken. Zo, lekker gegeten. Al de rode bietjes. Ik had daar een uitje bij. En speklapje en Emily ook nog aardappelschijfjes. De andere helft van gisteren. Dus vandaar dat je de frituurpan, nou ja, de afzuigkap nog hoort. Net Rafi even een klein plasje laten doen van 20 minuutjes. En nu ga ik nog eventjes naar de piep fietsen om mijn boeken terug te brengen. Die heb ik uit en denk dan zijn ze maar weer terug. Want eentje ervan was gereserveerd, zag ik. Ik denk, nou, dan heeft diegene hem ook lekker snel. Dus ik ga nog even een stukje fietsen. Nou, ik zat toch op de fiets, dus maar een rondje gefietst ook nog. 15 kilometer in de windjes. En nu ga ik lekker een huis vol kijken. Ik vind het minder leuk dan andere jaren. En dat komt denk ik vooral omdat er de nagelkerkjes zijn terug. En dat vind ik een minder leuk gezin. En ja, ik vond eigenlijk de vorige gezinnen leuker. Vraag me niet waarom, maar ja. Het is zo. Mag ook, denk ik, hè. Je mag dingen leuk vinden, niet leuk. Morgen komt er geen video online. Ja, bij jullie wel, maar bij mij niet. Vandaag dan. Maar dat wil niet zeggen, ben jij ook al naar boven gegaan? Nou ja, dat kan. Ga jij daar maar heen. De deur is ook nog dicht. Dat ik dan niks moet doen. Ik ga nog even een video editen. Dat had ik vandaag nog niet gedaan. Ik had er nog niet zoveel zin in gehad. Dus ik denk, wat ga ik nu nog eventjes doen. Ik zie dat ik ook nog mail heb. Dus daar ga ik ook nog op. Ja, en inmiddels is het een dagje later. Ben ik druk bezig met video's editen. En dus eindstukjes opnemen. Om een of andere reden. Ik ben in bed gaan liggen, boek gaan lezen. En helemaal in dat boek verdwaald. Echt, was zo'n leuk boek. Gelukkig had ik ook nog deel 3 en deel 4 en deel 5 en deel 6. Ik ben inmiddels, dit was deel 2 waar ik in bezig was. Inmiddels heb ik deel 3 ook uit. Want ja, ik heb gisteravond tot heel laat gelezen. Ah, het was gewoon een leuk boek. Goed, ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video. Ik wens je een hele fijne dag als je deze video 's morgens hebt gekeken. En kijk je nou 's avonds, dan slaap lekker. Mooie dromen. Tot morgen, tot de volgende video. Doei!